Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Even een hoofdstukje politieke theologie tussendoor, waar ik misschien in de komende tijd nog wel meer over wil gaan schrijven. Onder de titel Theocratie en de drie lijnen van het koningschap, dus een soort van opmaat, een soort van inleidingtje. De aanleiding is wat ik zo hier en daar heb meegemaakt, heb gelezen in de discussie tussen christenen over het presidentschap van Donald Trump en stellingname in de presidentsrace die nog steeds niet klaar is op dit moment. Wat ik daar heb geconstateerd is, laten we zeggen, het ontbreken van een politieke theologie in de verschillende redenaties. Dus geen beeld van wat God onder koningschap, onder soeverein gezag verstaat, geen verwijzingen naar Romeinen 13, geen verwijzingen naar Openbaring 13, geen verwijzingen naar al die teksten in het Oude Testament die over het karakter van een koning spreken. En ik vind dat jammer, want uiteindelijk ligt daar de basis, de Bijbelse basis, voor een christelijke opvatting over wat er in de wereld gebeurt. En of je nou pro-Trump of anti-Trump bent, het gaat erom dat onze argumentatie natuurlijk wel Bijbels moet zijn. Dus wie Donald Trump wil verdedigen, naar mijn gevoel, zal daar uiteindelijk Bijbelse argumenten voor moeten hebben. De zogenaamde Bijbelse argumenten die nu worden geleverd hebben nogal een profetisch, eschatologisch karakter. Verwijzingen naar de komst van de Heer Jezus binnenkort. Of het uitsluitende belang van wat men nu voor de staat Israël doet. In de aanloop naar de terugkeer van de Messias. Maar dat zijn allerlei speculaties, eschatologische, profetische speculaties, die helemaal voorbij gaan aan wat de Torah, wat het Oude Testament eigenlijk over koningschap onderwijst. Nou, dat vind ik jammer. Ik vind dat dat niet zuiver is, als je die Bijbelse argumentatie dus niet helemaal hebt. Maar eigenlijk ontbreekt het in de normale protestantse theologie aan zo'n nadrukkelijke politieke theologie. Dat is een vreemde lijn. Zoals het ook in de dogmatiek trouwens ontbreekt aan een Israëlologie. Dus een leer van de betekenis van Israël, heden, verleden en toekomst voor de dogmatiek. We beginnen meteen met die ecclesiologie, met de gemeente. En slaan dan de betekenis van Israël over. Dat is een gebrek. En dat zou in de dogmatiek dus moeten worden aangevuld. Maar zo ontbreekt het dus ook aan een politieke theologie. Politiek in de theologie is dan heel vaak een profetische kritiek op bepaalde verhoudingen en gedragingen en instituties in deze samenleving. Maar het heeft niet de vorm van een leer, een Bijbelse leer, van wat een polis, wat een politiek geordende samenleving is. En dat is wel erg jammer. Het enige wat we dan nog hebben, dat zijn pogingen van filosofen om dat min of meer vanuit christelijke inspiratie op te zetten, zoals in de rechtsfilosofie van Hegel, die aan de ene kant bepaalde Bijbelse ideeën probeert uit te voeren, aan de andere kant hele andere inspiratiebronnen heeft, en met name in het Lutheranisme heel weinig eigenlijk zich van Bijbelse funderingen aantreft. Het is de verdienste van de Mennonieten geweest, de Mennonites, bijvoorbeeld Millard Lind met het boek, nou, dat is waarschijnlijk niet goed zichtbaar te maken, Monotheism, Power and Justice, om daarover te spreken. Dat zijn essays uit het Oude Testament. En er is een heel belangrijk werk van John Howard Yoder, The Christian Witness to the State. En dat zijn zomaar een paar bronnen die hierbij van belang zijn. En waar ik later nog over wil praten, dat is bijvoorbeeld dit boek, Qu'est-ce que c'est la politique? Maar dat is meer vanuit de politieke filosofie. Dat we daarnaar willen kijken. En er zijn nog een paar van die werkjes. Walter Wink over de powers enzovoorts is dan ook nog een keer van belang. Belangrijke bronnen dus. Stanley Hauerwas schiet me meteen te binnen. Dat is een belangrijke bron voor deze zaken. Maar praten over politieke theologie. Dat is wat ik de komende tijd eens probeer te doen. Zo tussen de bedrijven door. Nou, weer even gestoord door de telefoon, heel vervelend, Microsoft die steeds belt, althans als het Microsoft is, ik geloof eigenlijk niet dat het dat is. Nou,
Politieke theologie dus, iets wat ontbreekt in de dogmatiek op dit moment. Nou, poging om daar een eerste begin mee te maken. Vanuit de verschillende bronnen die mij dus ten dienste staan, vooral vanuit die Mennonite-discussie, waar ik vanuit vroeger vertrouwd mee ben, hè, toen ik nog aan het Doopsgezind Seminarie les gaf. Maar politieke theologie, die zou kunnen beginnen met het begrip theocratie. Dat is een keuze, maar ik wil daar toch gebruik van maken, omdat we dat willen hebben over Gods Koninkrijk, Koninkrijk der Hemelen. Als het kernbegrip van zijn politieke theologie, waaraan alle andere beoordelingen van politieke verhoudingen in de werkelijkheid, in de samenleving van nu, gekoppeld moeten worden. Dat is toch het grote model dan van een politieke samenleving. Het woord zelf, theocratie, wordt nu anders gebruikt dan oorspronkelijk. Het wordt nu gebruikt voor een dominantie van een priesterschap, die als heersende klas ergens optreedt, of een koning die bij gratie Gods regeert en in feite dus absolute macht heeft. Theocratie dus als een omschrijving van de rechtvaardiging, legitimatie van een of ander absoluut koningschap. Maar dat is niet de oorspronkelijke betekenis. Het is een woord dat we kennen van Flavius Josephus. Kratijn is heersen, overheersen, met kracht. Theos uiteraard verwijst naar God, goddelijk koningschap. En zoals hij het gebruikt, is het dus nadrukkelijk iets anders dan een monarchie. Dat is wel duidelijk. De koning is dan de bron van de soevereiniteit. Maar ook anders dan een hierocratie, een regering door de priestelijke stand. Flavius Josephus is geen Sadduceer. En is helemaal niet bezig om een hoge priester als koning te verdedigen. Nee. Het fundamentele idee in het Oude Testament is dat God rechtstreeks over zijn volk regeert door middel van zijn woord, door middel van zijn Torah. Als er al een menselijke koning is, dan is dat een representant van het volk in de richting van God. Eén uit uw broeders zullen we later nog lezen uit Deuteronomium 17. En een representant van God in de richting van het volk. Ja, maar hoe representeert hij dan God in de richting van het volk? Ja, natuurlijk met bestuurlijke macht en met juridische macht, hè, Salomo als de Hoge Raad zou je kunnen zeggen. Maar dat alles genormeerd door de Torah, die voor iedereen toegankelijk is en voor iedereen beslissend is. Dus de koning doet niks anders dan de Torah toepassen. De wet uitvoeren, zou je dan kunnen zeggen. Maar waar komt die wet vandaan? Die wet komt uit de Openbaring vandaan. Die is aan Mozes gegeven, Mozes heeft het aan het volk gegeven. En nu komt alles aan op de uitleg van de Torah. En dat gebeurt in de vorm van de rechters. De rechterlijke macht, zou je kunnen zeggen, heeft het laatste woord. Omdat de rechterlijke macht het gezaghebbende woord van God uitlegt. Dus in onze tijd zijn het dan de exegeten, in zekere zin, die het gezaghebbende woord van God kunnen uitleggen. En die moeten dan in die zin worden gehoorzaamd in zoverre ze dat woord correct uitleggen. Flavius Josephus die zegt dat toch heel vrij. Sommige wetgevers hebben hun regeringen toegestaan om een monarchie te zijn. Andere plaatsten onder zonder een oligarchie. Hè, dat is een regering door enkelingen die hun eigen belang daarin ook voorop zetten. Voor weer anderen in een republikeinse vorm. Dan denkt Flavius Josephus niet aan onze republieken. Zoals Frankrijk en de Verenigde Staten. Maar dan denkt hij aan de republieken, dus de consulaat in Rome. Onze wetgever, dat is Mozes, had geen waardering voor een van deze vormen van regering, maar hij heeft onze regering verordend tot wat met een vreemde uitdrukking theocratie kan worden genoemd. En daar zie je dus het moment in zijn contra apionem, in zijn tegen apion, dat hij het woord theocratie gaat invoeren. Naar aanleiding van monarchie en oligarchie en democratie is er dan ook zoiets als een theocratie. Bedoelt hij nou dat God regeert door middel van de koning van koningschap van David? En dat is het interessante aan het citaat van Flavius Josephus, dat het ons weer laat denken aan de
bodem, de fundamentele laag in het Oude Testament als het over koningschap gaat. En dat is uitsluitend de gedachte dat God regeert. Door het hele volk ervan te overtuigen dat ze hem eerbied moeten betonen, dat is God eerbied betonen, want hij is de soeverein, hij is de verlosser. Hij is de grondslag van het bestaan van Israël. De oorsprong zelfs van alle goede dingen enzovoort. En belangrijk ook hier, de wetgeving die hij gaf was gericht op het voordeel van allen, was beter dan andere wetgeving. En want de godsdienst was niet één van de deugden, zoals nu vanuit Hegeliaans perspectief door sommigen gezegd wordt. Het is goed religie te hebben, want dat geeft een bindmiddel aan de samenleving. En die samenleving heeft die saamhorigheid nodig om een democratische samenleving te kunnen zijn. Dat is als ware de morele binnenkant van de formele democratie. Nee, omdat de deugd hier tot een onderdeel van de godsdienst gemaakt is. Dus alles wat wij als mens tegenover elkaar moeten doen, is een beetje aristotelisch, zou ik zeggen, geformuleerd. De deugden die moeten allemaal gericht zijn op uiteindelijk de aanbidding, de eerbied, het respect voor God. Al die verschillende zaken die er zijn, die je als deugden kunt noemen, gerechtigheid, daadkracht, zelfbeheersing en ook, en dat is voor ons democratisch gezinden wat van belang, de universele overeenstemming van de leden van de gemeenschap met elkaar. Dus niet de bijzondere overeenstemming over zaken van beleid, maar de universele overeenstemming dat allen het met elkaar eens zijn dat de wet het hoogste en belangrijkste is. En dat we die wet moeten bestuderen en kennen en dat we kunnen meebeslissen, meepraten althans, over de betekenis van de wet. Dat is iets unieks in de geschiedenis van de staten, in de politieke geschiedenis, dat Israël dat op die wijze heeft opgevat. Ik heb in het citaat niet meegenomen wat ik hier wel even citeer. Namelijk dat dat een koninkrijk oplevert waarin het gezag berust op overreding, op aanvaarding van de Torah van Mozes als de ware bron van alle gezag, als de stem van God daaraan. Drie lijnen dus. God heeft de enige regeermacht. De Heere zal regeren voor eeuwig en altijd in Exodus 15 en dan nog in Richteren 8. De Heere zal over jullie heersen, antwoord van Gideon aan de mannen van Gibeon. Die lijn ook nadrukkelijk in 1 Samuel. Stel daarom een koning over ons aan om ons leiding te geven zoals alle volken. En dan een reactie van de Heere: ze hebben u niet verworpen, maar mij hebben ze verworpen. Er is een roep om een menselijke koning. Hun hart is afgeweken, net zoals bij het gouden kalf, is de suggestie in vers 8. En dan de schets van wat de consequenties zijn van een menselijk koningschap. Van de hofhouding. Uw dochters, uw zonen zullen daar dienst moeten doen. Een staand leger. Paarden gefokt moeten worden. Paarden zijn pas pro toto het leger. Alleen nuttig voor de strijd eigenlijk. En je gebruikt op het land ossen en ezels. Maar in het leger gebruik je paarden die beter geschikt zijn voor de strijd. Om een strijdwagen te trekken of om en cavalerie natuurlijk op te bouwen. Economische slavernij, belastingen worden genoemd. Kortom, het volk zal zuchten onder zo'n koning. Het zal een deel van zijn zelfstandigheid en vrijheid moeten inleveren. Het volk vraagt daar toch om, wil die politieke leiding om ons aan te voeren, ons leiding te geven. En hij zal voor ons uitgaan en onze oorlogen voeren. Dus representatie naar binnen toe van soevereiniteit en representatie naar buiten toe van soevereiniteit. Het is de koning die dan bepaalt of er een oorlog komt. Hij bepaalt dat en niet het volk en niet God zelf rechtstreeks. Het is de koning die dat nu gaat doen. Dat is dus in deze lijn een afwijking van Gods oorspronkelijke bedoeling, want dit is de oorspronkelijke bedoeling. Door middel van de Torah van Mozes zal God rechtstreeks over zijn volk regeren. In de ballingschap van Israël is dat opnieuw realiteit. En namelijk dat de Torah de enige maatstaf is van het gedrag van zijn volk, ook in de ballingschap. Is natuurlijk niet zo in de praktijk in Israël, met uitzondering van de huwelijkswetgeving, die geheel en al in handen van de rabbijnen gelegd is. Maar dit is de waarschuwing. U zult het in die dagen uitschrijven vanwege uw koning die u zich gekozen hebt. Dat is de eerste lijn. Een menselijke koning als vervanger
van Gods gezag door middel van zijn Torah. Deuteronomium 17 gaat er nu vanuit dat het volk dat ook zal doen, dat het volk om een koning zal gaan vragen. En God laat dat toe. God laat toe dat er een koning komt, maar stelt dan bepaalde eisen aan die koning, zodat de schade zoveel mogelijk beperkt zal worden. Om te beginnen, geen buitenlander, dus niet vrijwillig overdracht van de soevereiniteit over Israël aan een andere koning. Niet bezig zijn met de opbouw van een leger. Niet te veel paarden aan te schaffen. Paarden, pars pro toto voor het leger. Die koning moet ook niet, zoals in het oosten gebruikelijk was, die grote hofhouding met zijn kinderen, met vele vrouwen, als het ware tot een heel apart spektakel maken. Niet te veel vrouwen nemen, geen ingewikkeld familieleven. Het zal David opbreken. Hij heeft meerdere vrouwen. En er zijn kinderen bij al die vrouwen die komen dus in conflicten met elkaar, hè, zoals Absalom. Uiteindelijk dan een opstand tegen zijn vader begint, omdat zijn zuster verkeerd behandeld is door een andere zoon van David, nou, enzovoort. Ook de rijkdom van de koning moet beperkt worden, niet al te veel zilver en goud nemen. Maar de hoofdzaak is dat de hele wet van Mozes de basis is van dat koningschap. Die koning krijgt tot taak om de Torah van Mozes toe te passen, uit te voeren. Niet per se door af te dwingen, maar ook weer vooral door het goede voorbeeld te geven en recht te spreken. Dan een derde lijn van teksten. Dus God wil regeren, God laat het koningschap toe. Maar is er dan uiteindelijk een koning denkbaar die juist volledig Gods regering over zijn volk waarmaakt? Ja, en het antwoord is ja, dat is in het erfelijk koningschap van David gedeeltelijk zichtbaar. Dat is bij Salomo typisch zichtbaar. Salomo als een beeld van Christus als de vredevorst. David die wordt tot koning gezalfd in Hebron. En dat is een verbond voor het aangezicht van de Heere. Dus een door de Heere waargenomen, maar ook goedgekeurde verbondsrelatie tussen de koning en het volk. Het is een contract. De koning heeft verplichtingen en rechten en het volk heeft verplichtingen en rechten. En daarmee wordt al de verhouding tussen de soeverein en de burgers van het koninkrijk als een wettelijke relatie gezien, als een juridische relatie gezien. Het koningschap van David is een model, want Israël gaat ten onder in de Babylonische ballingschap en dan is er geen erfelijk koningschap meer van David. En dan wordt David tot het model van een toekomstige messiaanse vorst. We krijgen dat te horen in Psalm 2. U bent mijn zoon, ik heb u heden verwekt. Wat een intronisatiepsalm is voor David, maar tegelijkertijd een messiaanse psalm is, omdat het verwijst naar een tijd dat alle heidenvolkeren door deze messiaanse vorst verslagen zullen zijn. Dat geldt niet voor David, dus dat geldt voor de messiaanse vorst. En daarin komt dus die eenheid tot stand tussen twee gedachten. Namelijk dat God alleen koning is, wat we horen vanaf Exodus 15, en dat we een menselijk koningschap hebben dat onder bepaalde voorwaarden God wel degelijk representeert. Deze koning in de toekomst, die draagt de naam Sterke God. Dat is geen naam die David gedragen heeft. De naam Eeuwige Vader. Nou is de naam dragen niet per se een soort triniteitsgedachte, maar het zit er wel heel dichtbij. Want wie die naam draagt, die is wat hij is in representatie van wat die naam zegt. Hè? Dus de Messiaanse koning is een volstrekte representant van de sterke God. Een volstrekte representant van de eeuwige vader. Dat kan ook van David niet gezegd worden, die deze namen dus ook niet draagt. Wat zeker niet van een Davidische koning gezegd kan worden, is dat zijn heerschappij geen einde kent. Want dat is natuurlijk helemaal niet het geval. En dat is geen verwijzing naar een erfelijk koningschap. Vervolgens zien we daar twee verschillende benaderingen. Als we eenmaal over die menselijke koning spreken, die geheel en al een representant van God is, dan is hij dat als de knecht des Heren in vernedering, in Jesaja 53, en hij is dat als de Heren zelf in zijn terugkeer op aarde, in zijn komst op de aarde, dan zal de Heere mijn God komen, al de heiligen met u. De Heere zal koning worden over heel de aarde. Maar op die dag zullen zijn voeten staan op de Olijfberg. Dat zijn de voeten van de Messias.
waarmee de Heere koning wordt over heel de aarde. En daar ligt toch een, net geen identificatie, maar toch wel een band, een verbinding tussen de Messiaanse koning en God die uniek is en die niet zomaar aan een mens toekomt, denken wij natuurlijk vanuit het Nieuwe Testament. Dat is dus die tweede lijn en die eerste lijn die dan samenkomen. En nu hebben we het over God als de Zoon van God, zoals het Nieuwe Testament die ons onderwijst. Gods naam, Gods Zoon, die de naam van de Vader draagt, in wie God zelf komt tot zijn tempel, die de engel van de Heere is, hè, waarin we ook de gestalte van de Heer Jezus aantreffen. Hij is de volkomen uitdrukking van Gods regering. Hè. Hij is het Koninkrijk der Hemelen, het Koninkrijk Gods in eigen persoon. Dit is de opmaat vanuit het Oude Testament van de drie lijnen die er zijn. Gods regering, rechtstreeks, Koninkrijk der Hemelen. De regering door middel van de Messias, vrederijk, duizendjarig rijk. Koninkrijk van de Zoon in 1 Petrus 1. En dat derde, dat in deze Messias God zelf present is. Dat is natuurlijk de grote lijn door heel het Nieuwe Testament heen. En dat de leidende knecht van Jesaja 53 uiteindelijk ook de engel des Heren is, het Malachi 4, dat het God de Zoon is. En niet een zoon van God, maar God de Zoon is, die en in de vernedering en in de verhoging volledig God representeert, maar tegelijkertijd ook uit het volk is, een Jood is, een van de broeders is, uit Israël is, en dus het volk ook geheel en al representeert. Zo sterk zelfs dat van deze zoon gezegd kan worden, ik heb mijn zoon uit Egypte geroepen. Zoals in het leven van de Heer Jezus, hij met Jozef en Maria naar Egypte moet vluchten en daar uiteindelijk ook weer van terugkomt, waardoor hij in zijn eigen leven als ware bepaalde momenten van de geschiedenis van Israël herhaalt en in die herhaling dus de rol van de representant van Israël op zich neemt. Nou, dit is de toelichting, de tekst staat hieronder. Belangrijk onderwerp voor de komende tijd, de politieke theologie van Israël, van het Oude en het Nieuwe Testament. Dank voor het luisteren, graag tot de volgende keer.